Logan kita ikut. Muni banget. Ya. What kedua. Oh, mana kasih? I already got you. Okay. Vet di. IQ van domken. Kedua ada stapel like trick ya. Je is goed genoeg, dat is het probleem. Oh! Die man! Die man! Op camera gekeken, die man. I know what mom said. Die man. Logan. Je drukt zo die man zo hard dat het moet hoes. Het is gegaan, of niet? Die man, wacht weer. Die man. Oh, wat is jij? Zeg af. Die man, ik heb weer een record aan gezet. Cotton camera, bra. Cotton little camera. I don't know what mom bad is. Waar is jij? Maar dat gaat. Hoe kom je wat mom bad is? Waar? I'm innocent. Zijn hij die party? Ik kan ook een die. Die man! Logan! Waar? Logan heeft een probleem. Logan, waar? Ik heb een probleem. Jullie is-tag. Elke keer ze willen gooien. Elke keer ze... Jalen heeft die party. Die gaan niet ongeluk gooien. Jalen! Hey, die party, Jalen! Ik gooi die man raak. Oké, go. Waar die man? Waar? Die man is heel dit. Die man, die telefoon is heel dit. Refresh in SIM data. Waar? Oh, kom aan, game. Kom aan, ik ga weg. Oké, daar is hij. Logan. Eina, die man hamburger. Wat is jij? Oh my god! What shot it? Die man. Wat jij is erger. Mijn of Jalen sana. Just so. Ja, wat de driksoort is erger. Mijn of Jalen sana. Jalen sana. Wat de driksoort was erger. Was meer scherper. Mijn of Jalen sana. Die man, jij doet dat 360 dat no clipje om zo. I'm innocent again! Je na. Ik is weer murder. Jij ook. Jij weer zelf. Ik ga deze game out. Wat? I'm backing up. Wie is het drum? Jalen is het drum. En doe je nog altijd? Oké, zit een mes. Kom aan, ons kan opbrengen. Kom. Oh my gosh! I found a secret biome again. No. Ik ga het doen. Ini mas. Oh iya. Oh. Bye bye.
e a. O e a a a. O e a a a. E o e a e o e a a a. Na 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 na. You know. Die man refreshing data. We zijn op jij dan refreshing SMA data. Wacht. Wacht die man, oké go. Maak me voor die weer dat die. Oké, dan kan je nog weer. Kom aan, ik pak nog weer. Jump. Run, jump. Jump. What? Jump. Take it! And it killed me! Die man, hoe te go gooi te veel chillen die big buck in my partners. Die man, hoe weinig vir jou man chillen die big buck is in my partner. Ha? Okay, laaste round nou gaan die vir my ne. A laaste round gaan doels wees. Beloof. Die man, hospitaal 3, office 3 of bank. Nee maar hospitaal. Let's go! Office 3, hospitaal 3 en bank 2. Maar ik heb het hospitaal gevat. What is this? Ik zeg af. Ja, dan gaan we voor een cliënt. Die man, Logan, alsjeblieft. Logan, als ik voor Jalen, als ik voor Jalen. Yeah. Waar is hij? Die man, als ik voor hem schiet, lieve game dodelijk voor die man, als Oh! Oké, lieve van like the flash. En dan van ja, nou kan ik nog meer account wezen. Gaan YouTube kijken. Terwijl die krijgt van mij op komen zijn phone. Maar die man, als je klaar voor mij max level maakt, nee. Als je klaar voor mij max level maakt, alsjeblieft die man. Log in naar mijn account, dit fun. Die man, komen gaan. Ik kan met wat doen, gaan komen doen op mijn account. Kan niet zo goed en allerlei goed te doen. Kan ik al mijn goed te geloven. Zo die man. Als je max level is, lief klaar die game en log in het in.